is Dorinde. Ik ben projectleider van de Nacht van de Hoop. Nou, mijn hoop voor vannacht is dat we met elkaar een onvergetelijke nacht gaan maken. Dat we dingen gaan delen, dat we openstaan voor elkaar. En we gaan in 7 etappen met jullie 2 waargebeurde vluchtverhalen delen onder de titel Mijn hart woont elders. Dag en de 3. Ik ga nog gewoon. Gewoon je dingen erop schrijven, maar dat kan niet daar. Inbaan 3, mijn thuisgevoel. Inbaan 4, mijn verdriet. Inbaan 5, mijn onafhankelijkheid. Inbaan 6, mijn onverschilligheid. Ik zou één woord willen spreken, dan rechtop staan. Wie ken je dan? Beetje heen en weer bewegen. Ja. Die, Ik doe niks. Wat goed dan? Dit is ook wel leuk. Maar dat is natuurlijk projectie. Ja, dat is allemaal projectie. Allemaal projectie. Wauw. Mijn naam is Hartini. Ik ben 32 jaar, ik ben violiste en op zoek naar mijn biologische familie. Als ik verdrietig ben, dan rijdt mijn stoere zus gerust 3 kwartier met haar landrover naar me toe om er voor me te zijn. En mijn ouders gaven me alles wat ik moest weten. For what we left behind. Don't wanna hear the music of the day. Ik vind het heel erg leuk dat jullie er nog zijn. Ik wil jullie heel erg bedanken. En de verhalenvertellers en iedereen die heeft meegewerkt en jullie om mee te doen. En jij ook. Yeah.